Henk Dissel, tegenwoordig onder de beschermende vleugels van Jan Smit. Hè? Dat is jouw platenbaas. Stap voor stap is uit. En volgens mij had je geen betere start bij een nieuwe platenbaas kunnen wensen. Nee, hij zei zelf ook eigenlijk van het gaat stap voor stap vooruit. En nu wel met hele grote stappen gelukkig. Het liedje staat nu 3 weken online eigenlijk. En is 130.000 keer op YouTube bekeken. En dat is voor mij altijd wel een soort graadmeter van vinden mensen het leuk en hoeveel keer wordt hij per dag bekeken. En hij stond even op 1 in de iTunes top 100. Dus ja, het liedje doet het natuurlijk waanzinnig goed. En heel blij mee. Het is een eigen geschreven liedje ook voor het eerst. Dus ja, ik vond het heel spannend. Ik was wel proberen liedjes aan het schrijven. Maar toen dacht ik, misschien moet ik het gewoon bij het zingen houden. En dan moet ik dat gewoon andere mensen laten doen. Dus op een gegeven moment ben ik gaan schrijven. Wel met Willem Gunneman samen. En toen kwam dit liedje eruit, stap voor stap. Ja, je merkt het. Het werkt voor mij. Ja, ik merkte vroeger ook, dat was heel erg verschil. Dan had ik liedjes 10 seconden later en echt een beetje popliedjes. En dan zong ik dat en er deed niemand mee in de zaal. En dat vond ik altijd zo raar. En op een gegeven moment kwam ik een beetje met een meer volksachtig liedje. En toen merkte ik gewoon, de hele zaal stond in één keer op zijn kop. Dat was met Lange Nacht. En toen kwam een bom natuurlijk eroverheen. En nu, iedereen zingt mijn liedjes mee, waar ik ook in het land sta. En waar zit dat dan in? Ja, dat weet ik nog steeds niet. De teksten zijn wel anders dan andere teksten, vind ik. Een beetje gewaagde teksten. De radiostations hebben soms ook wel moeite mee, want ik zing altijd over een kont of over een zoen. En die vinden dat toch vaak dan moeilijk. Maar voor mij werkt dat in de zaal. Ik zie mensen die gaan elkaar kussen op zo'n moment of die pakt de vriendin bij de kont. En ja, ik vind dat mooi om te zien. En ik merk vooral in de liedjes, ik kom steeds op grotere festivals staan. Ik mocht op Fotown festival optreden. En dat vond ik wel spannend. Ik had nog nooit in Volendam gezongen. En die hebben natuurlijk alleen maar bekende artiesten, Jan Smit, Nick en Simon. En daar zongen ze zelfs ook de liedjes mee. Dus dat was voor mij wel een voldoening.